Stichting Koninkrijkszaken is vrij nieuw. We zijn heel recent opgericht. Het is eigenlijk voortgekomen vanuit de minor Koninkrijkszaken die hier wordt gegeven op de Haagse Hogeschool. En eigenlijk de gezamenlijke belangstelling die mijn medestudenten en ik eigenlijk hadden om na de minor hiermee door te gaan. Zo gezegd, zo gedaan hebben wij gezamenlijk ervoor gekozen om een stichting te beginnen, zodat we dat netwerk bij elkaar kunnen houden. En dat we ook als The Next Generation, ook het thema van Koninkrijksdag vandaag, bezig kunnen blijven met het Caribisch deel van het Koninkrijk vanuit beide zijden van de oceaan. En ook met een grote focus op dat onderwijsperspectief. Wij vinden, zoals ik in mijn stuk ook zei, dat hier in Nederland weten wij niet genoeg over de eilanden. En andersom, op de eilanden wordt er wel geleerd over Nederland. Daar zou ik graag een verschil in willen maken. Het doel eigenlijk van de stichting? Het doel van de stichting is kennisdeling en bij elkaar houden van dat hele netwerk. Dus de alumni die daaruit voortkomen. Het moet toch wel een beetje een community worden. Verbanden van de beide kanten van de oceaan te versterken is ook een doel van jullie bijvoorbeeld? Ja, 100%. Ik ben aankomende januari bijvoorbeeld ook bijna de hele maand in Curaçao. Ik hoop dan ook te kunnen netwerken en ik wil sowieso iedereen uitnodigen van ieder eiland in het Koninkrijk. Ga alsjeblieft met ons in gesprek, zodat we kunnen kijken wat we voor elkaar kunnen betekenen. En ik hoop dat daar wat leuks uit kan komen. Iedereen is welkom, we sluiten niemand uit. Dus dat. Ja, ik blijf toch bestuurskundige, dus ik kon het niet laten om ook in lijn van het advies van de Raad van State wat te zeggen over de geschillenregeling. Ik zou zeggen, huidig kabinet, ga ermee aan de slag. Dit laat al veel te lang op zich wachten. En correct me if I'm wrong, maar volgens mij is het wel iets wat we nodig hebben. Dus let's do it. Ik denk dat het nieuwe kabinet... ik denk toch ook weer, zoals ook in vorige kabinetten is gebeurd, als het dan nu even specifiek gaat op het statuut, zou ik ook blijven inzetten op die geschillenregeling. Volgens mij heeft Aruba hele mooie stappen gemaakt van eigenlijk, vergeleken met alle andere landen binnen het Koninkrijk, om daar echt werk van te maken. En ik zou zeggen, zet dat werk voort. Ik vind het een hele interessante. Ik heb er ook onderzoek naar gedaan in de trend van de landspakketten en de uitvoeringsagenda's. Ik ben heel benieuwd wat voor voorstellen daaruit voortkomen. Ik heb een persoonlijke mening over de rol die Nederland wel eens aanneemt daarin. En ik vind het heel mooi om te zien dat Aruba met initiatieven en ideeën komt om dat goed tot uitvoering te laten gaan. En in ieder geval wel op basis van gelijkwaardigheid en gewoon niet meer Nederland die zijn overmacht probeert door te drukken. Ik vind dat Aruba heel goed bezig is daarmee. Onderwijs, onderwijs, onderwijs. Ik heb de landspakketten gelezen. De thema's op onderwijs die zijn vrij klein als je het gaat vergelijken met bestuurskracht, dat soort dingen. Terwijl we makkelijk kunnen zeggen, volgens mij zijn we in Nederland helemaal niet zo goed bezig met besturen. Dus dan kunnen we ook moeilijk de vingers wijzen naar Aruba. Zet het in op onderwijs, want als we daar gewoon lekker mee doorgaan, dan denk ik dat de volgende generatie daar profijt van gaat hebben en dat zou ik heel mooi vinden. Plus nog gefeliciteerd aan Gerline Cruz, als ik het goed zeg, met haar fantastische sleutelrol in de formatie. Dat heeft ze heel mooi gedaan.